Ik was de boel, ja. Moeten ik stil wezen voor dit? Dat mag je zelf weten. Nee, wij net, maar als jij was stil bent voor dit, dan passen wij eens aan. Zo doen we het hier altijd. Snooit de middag onder sop bij de familie Pasveer in Oorhaske. Ik zei ze staat, de ene met maar de holfverzee en de andere maar de ham. Maar bloemen maar beide verder naar groen. En waar bij dat weer oprollen? Hier overleden. De jongen van Studio Sport. Eerst wel eens eventjes dat stinkt van nou ik zet de kop even aan en dan maak er maar eventjes zoals... nee, dat doet hij maar niet een keer. Hè? Het er niet een keer dingen. Wat zijn die vrouwen? Hé, wat nou een keer? Nou, daar ben ik klaar voor. Zo'n Hendrik is de mascotte van SC Heerenveen. Mooi werk, maar de laatste tijd is het wat minder. Dus mem is ernstig ziek. De must de clown niet heen en dat is net altijd dat ik zeg, ja, ik ken het best wel moeilijk mee. Maar ik ken dat nota redelijk handelen, ze is heel flink. En zij vindt het net slim. Nee, dus zij vindt het prachtig wat ik doe. Tot straks. Ik vind Freddie Mercury als artiest zijnde, als entertainer, vind ik dat een van de grootste met beweging en moves en alles wat hij doet. Ik heb hem nou juist op Duitsland jongen en ik denk bij mezelf, nou rent er maar een vlaggenroen op het podium. Maar ik denk, ja, dat is misschien ook weer eens wat voor hero. Dan zijn we maar een Friese vlag even door het veld springen. En te jaren mooi Camigo van Cambuur snooien in het veld opkomen. Hoe liep het dat? Ik weet net dat oer al goed leidt. Dus er zijn natuurlijk wel groeperingen die op gespannen voet leven, maar is ook een ding, denk ik. Dus dat weet ik net. Ik weet niet dat als Heerenveen daar dan achter staan zoeken. Ik heb wel eens een prijsuitreiking gehoord en dat was belaagd toch een beetje uit de omtrek, zeg maar, supporters van Grace, die hebben een keer bekogeld en zo, of wist wel. Maar er zijn dan van die mansjes van hier, dat 50 zegje. En dan zet hij aan die pak te schudden en zo. Maar ja, ik ken het om je heen slaan. Dus dat moest hij dan beheersen. Maar heeft er geen probleem mee? Mensen die eigenlijk een beetje raar vinden? Dat zal nog zo wezen misschien. Elke gek zijn gebrek. Ik heb breder eigenlijk, ik vind het wel best. Dan kun je er net mee zitten? Ik kan er net mee zitten. Nee, ik vind het wat nota wel leuk. Het is wel een verrijking van mijn leven best dit. Ik heb het nooit denken kent en ja, ik vind het geweldig dat ik dit wel mooi. Ik gun Cambuur het beste, maar wij moeten die 3 punten wel thuis horen. Einde van de show.